Welkom terug bij een nieuwe aflevering van Hogwarts Legacy. Maar ik zal even potpourvraagjes beantwoorden in de chat. Ik had niet op klaar geklikt, dus blijkbaar hebben we het eerste half uur onder de naam Pikmin 4 gestreamd. Kan gebeuren. En ik heb het nu geüpdate, want blijkbaar moet ik dat nog doen. Ja, bij Streamlabs hoeft dat niet, maar bij OBS wel. Dat kan gebeuren. En ik heb nog geen technische problemen gehad. Behalve eigenlijk dat wat jij net zei, dat ik het niet geüpdate had. En dat is dus eigenlijk gewoon perfect. Want dat is verwaarloosbaar. Dus ik heb gewoon nog... Ik ben nog 0 keer uitgevallen. Even aftikken. Het loopt gewoon netjes op 30 fps. Ja, het is niet al te best. Geen 60. Maar ik ben helemaal tevreden. Weet je, het is gewoon eigenlijk... Ik ben helemaal perfect. Het is gewoon ideaal. Dingen werken gewoon. Het is niet normaal. Ik ben er wel heel blij mee dat nog niks is misgegaan, technisch. Helemaal perfect. Bam. Gooi me maar in. Hi, Kalkoen. Oh. Waarom zit er een waas doorheen? Ja, weet niet. Kan gebeuren. Soms game een beetje gek foggy. Maar prima. Ja, dus en het gaat eigenlijk allemaal heel perfect. Ik ben lekker een beetje aan het onderzoeken. Weet je, er staat daar een koe en zo. Ik heb het gewoon helemaal naar mijn zin. Er was daar toch nog een Merlin Traal daar net boven. Ik dacht dat hier nog een Merlin Traal was. Oh, hier. Jawel, daar. Kijk, ja. Ja. Dus jongens, als ooit je computer uitvalt en je denkt dat het niet geaard is, dan moet je het gewoon even checken. Aard je elektriciteit. Tip. Wat is deze missie? Ik ga eens even kijken. Ah, ik zie het al. We hebben hier nummer unos. Is er alleen maar een nummer uno? Er is geen nummer unos alleen maar, hè? Nummer dos is daar. Laat me heel even kijken. Nummer 2 is daar. Waar is nummer 3 dan? Daar. Ik dacht dat het wel zou werken voor onbekenden. Verdorie. Ah. Ja, op tijd. Niet normaal. Ik dacht echt even dat ik niet meer ging halen, maar perfect. Ik weet niet waarom er weer zo'n vage... Weet je, op zich geen technische problemen vandaag, behalve dat sommige animaties een beetje vaag zijn. Maar weet je, dat boeit me eigenlijk helemaal niks. Dat maakt mij helemaal niks uit, jongens. Het werkt gewoon. Weet je, meer wil ik niet in het leven. Pakaka! Even kijken, hebben we nog meer? Daaronder heb je ook nog... Die gaan we even killen. Hallo. Such arrogance. Jazeker. Maakt niet uit. Een klein beetje arrogant hoor. Hier zo even jullie snipen. Weet je, poachers, no poachers. Hey! Wat doe jij nou? Beetje mij slaan. Hoe durft hij? Schandalig. Ik heb trouwens al belachelijk veel dingen gered. Ping. Ja. Oeh, dat was een hele snelle. Ja.
Hij maakt dat deuntje niet meer. En ik heb dat nu in mijn hoofd dat hij dat iedere keer eerst maakte. En dat vind ik een beetje jammer. Oké. Nou, dat is eigenlijk perfect. Zo. Heel gebied waar we eigenlijk niet zijn geweest. Maar we gaan even praten in de Hogwarts Castle. Hogwarts. Hoe komen we daar? Speak to the portrait. Weet je, we gaan ermee praten. Maar we moeten even kijken hoe we daar komen. Ik weet eigenlijk helemaal niet waar het is. Maar dat mag allemaal. Dat mag allemaal. Eens even kijken. Zo. Oh, nou dat hoeft ook weer niet. Ik hoor een pling. Aan mijn rechterzijde. Oh, daar. Ik hoorde hem vet duidelijk, maar ik kon even niet... Ja. Hoe in vredesnaam kom ik daar? Ja. Ik hoor overal dingen en ik weet niet helemaal wat ik ervan vinden moet. Ik vind het een beetje hinderlijk, dat is wat ik vind. Zo. We should speak with Mr. Bickle's friends. I Ja. believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade and we will devise a plan. Ik ga eerst met een portret praten en daarna overweeg ik... Waar in de prickety saus nou moeten wij nou weer wezen? Oh, we moeten helemaal daar wezen. Oh joh. Ik heb het gewoon helemaal verkeerd ingeschat. Oh, wacht. Ik heb een idee, jongens. Dit is echt een top idee. Kijk. Oh, dit kan gebeuren. Trouwens, leuk dat het kerst is hier. Het is ook in het echt kerst, jongens. Ik speel gewoon... Nou, het is nog geen kerst. Maar het is bijna kerst. Zo. Oh, stop. Stop. Ik heb even geen controle over mijn... Ik ben retarded. Ik lees dingen niet, jongens. Ik lees dingen niet. Er stond... Oh, je moet wezen in de map of chambers. Wat doe ik? Ik vlieg er boven. Je kan daar alleen heen teleporteren. En waarschijnlijk via een of andere omroute... waar ik natuurlijk nooit de weg voor naar ga vinden meer. Kan gebeuren. Soms gebeurt dat, jongens. Hallo, mevrouw. Ach, ik vind het altijd zo mooi. Het is toch prachtig. Welcome back. Hi. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Alright. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped Ja, that when the time tijd om in came, te the breken. occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Alright. Inbreken in die office. Van de headmaster. Oftewel, How will I gain access kamertje to van the de headmaster's baas. office? Perhaps Professor Fig will know what to do. We gaan eens even kijken. Waar is... Oh my god. We hebben echt heel veel dingen hier zo staan. Upgrade the broom. Den likey. Ja, die den likeys die vind ik nooit allemaal.
Net die Poppy en iedereen. Maar professor... Oh, we hebben geen missie meer. Nou, ja zeg. Dan gaan we daar wel heen. Weet je, prima. Dan gaan we wel onze bezem upgraden als we niet meer verder kunnen. Jawel. Waarom staat hij er dan niet tussen? Waarom zie ik het dan weer niet? Jongens, die stond er net toch niet, of wel? Vind maar raar. Vind maar raar. Ik zal wel weer blind zijn. Kan gebeuren. Maar ja, we gaan even kijken. Of die werkt. Eventjes koekeloeren. Of course it is. She's right. Thank you. Well, it's their own fault for saving it. And then letting it grow fond of them. What else could I Oké. Speak with Professor Fig. Trouwens, wie is hier? Er is hier iemand om mee te praten, waarschijnlijk een verdieping lager. Nou ja, het zal wel. Doep, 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 doep. Hallo. Now here's Professor Fig. The keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. Ja, niet And I goed. discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. Hey. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does? So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Oei, oei, oei. Drink up and I shall explain more. Oh my god. Oh nee. Mijn outfit. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Al Thank you, red. Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Oké. Now to find the headmaster's house elf. Waar is die boy? Rennen! Ik ben jullie baas, jongens, kinders, aan de kant. De baas komt eraan. Pidoedoe. Professor, a moment of your time, please. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular
potion and I did? I did, yes. Well, spit it out sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Really? Why can't we talk about potions here? Seems fine to me. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Wat zijn boils? Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Chewing with your mouth open? Where are your manners? Greetings. I thought I heard the headmaster approaching. Oh jongens, ik hoop dat ik niet nog door meer mensen gesniped word. Ik ben echt sprintje aan het trekken gewoon. You call that a shine on those boots? Do better. Professor Black. When I witnessed what Get your ass passes out for of here. magic in these halls, Professor, a word. Hallo. Professor Black? Ja. Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. They said knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. Oh. Waar is de Grand Hall, jongens? Ik ben het even helemaal kwijt. Waar moet ik heen? Waarom staat er niks meer bij? Ik ben geprankt. Waar is de Great Hall? Ik heb helemaal geen ritmisch gevoel. De Great Hall. De library. De bell ring. De astronomy. De Grand. Oh, daar sta ik gewoon voor, joh. Ik sta er gewoon voor. Niet normaal. Zo, ik heb echt jeuk aan mijn neus. Ook weer eens een keer. Het is niet normaal. Oh no, it's the headmaster and he's coming this way. Get your ass out of here. Kom niet voor jou. Kom voor de mooie Grand Hall, jongens. Waar is mijn elf? If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move on. Oh, jongens. A word, please. Please no. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. Oh, yeah, Decided to give him a bit more leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Oh. Yeah. And I don't miss him. Well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness.
You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Red, aan de kant, mevrouw. Ik heb business. Leeway for Professor Fig? Is ook niet de bedoeling. That ought to give Professor Fig some breathing room. Hard a worker as any. Attention, students. I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the dignified banners of Hufflepuff. I shall be taking no questions at this time. Or ever. Let's go! Hufflepuff! Scroop! Oh, greetings, Master. Oh, waarom heeft hij niet om zijn hoofd? Password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone. Even Master himself. Yeah, I've changed my mind. And now I'm telling you that you can tell me. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. It's to do with things, it's to do with my family, it's to do with purity of the blood. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Oh my god. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Toujours Thank pur. You. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Hij heeft mist een oor, dat is het. Arme Scrope. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Rennen! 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 Made it just in time. It's wearing off. Alright. Fig was right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the gargoyle. Ik weet het al niet meer. Iets met jour. Ponpojour. Hey. Incendio. Nou, top. Dit was niet waar ik heen wou, maar ik heb toch weer wat gevonden. Dus eigenlijk vind ik het allemaal niet zo erg. De volgende keer in Hogwarts Legacy. Chill dat hij rottig is. Ik kan het helemaal niet aan, jongens. Ik vind het er eng uitzien. Ik haat Halloween. Ik vind alleen de pompoenen leuk. Dit stond niet in de gamebeschrijving. Potverdorie.